gedichten. Joyce, Hess en Joyce. Wat is het? Puur of melk? Of wat? Melk. Melk. puur. Puur. Ja. Puur melk. Ik begin met. Ik begin met georganiseerde natuur. Eiburg, waar ik woon, dat is georganiseerde natuur. Uit de bundel Op de Schop. Denkend aan Eiburg. Denkend aan Eiburg zie ik in het water laag voor laag land ontstaan. Uit 25 miljoen kuub zand zie ik rijen kranen heipalen in de bodem slaan. Huizen zelfbouw voor elk wat wils, het strand, de haven en de eeuwige wind. Denkend aan Eiburg zie ik prachtige luchten en de contouren van Durgerdam. Zie ik surfers tegen het adembenemende rood van een zonsondergang. Zie ik wereldburgers, jong, oud en kleurig palet, alsof het door een schilder van allure op het doek van deze eilandengroep is vastgelegd. Hoor ik het geklopt en gehamer, maar ook de stilte als het geklopt is gesmoord. En in alle uithoeken van Eiburg wordt de stem van vernieuwing, ontdekking en creatie met zijn altijd aanwezige uitbreidingsdrift gevreesd en gehoord. Nou, dat weet u allemaal. Ja! Denkend aan Eiburg. Fijn aan Marsman. Nou, oké, volgende nummer. De dodende ziel, minder leuk, maar goed. Dit is uit de bundel van Kees. Hè, doet hij altijd van die prachtige bundels. Bundels creëren. Over dolende zielen, de woedende ziel van de aarde. Draaiend om haar as, eenzaam in het universum, kookt deze bol van binnen. Haar woede ontgaat ons, te druk zijn we met haar schatten te ontginnen. Totdat haar bevend overkoken onze rust verstoort, die idylle van onze heersersmacht in jammerklachten smoort. Haar ziel zich in al haar kracht vertoont en wij bikvechtend over klimaattransitie en CO2 ten onder gaan, verdrinkend in haar hooggeheven trots en haar wilde, alles verslindende zee. Ja. Nou, om echt nog minder leuk misschien, maar ja, wel te eindigen. De vertalers wilden, dat gaat de bundel Hulderling. Daar heb ik het over schuldig landschap. Dat is de laatste hoor, dan moet je volgen. Schuldig landschap. Landschap kan nooit schuldig zijn. Niet de zonovergoten bossen van Sobibor. Maar ook niet de kraaien aan weerszijden van de entree van Mardanek. Landschap kan nooit schuldig zijn. Het van pesticiden doordrenkte land van de bolleboeren. Of de scharrelgrond waar de kippen hun vast eitjes leggen. Het beroete zand rond Tata Steel of de bodem van de Waddenzee, bedekt met de achtergelaten miljoen kilo van MSCSC Zolen. Landschap kan nooit schuldig zijn. Ook niet als het verhaalt van vergane dieren, mensen, tijden. Ook niet als het ondanks dat vrienden van nieuwe soorten van een jubelend nieuw begin.